Deze kamer heeft echt behoefte aan sfeer. Hey. Toet toet, boing boing, Kokkie en Peppy, Peppy en Kokkie, hopla eruit. Allebei opstaan, hey haasje reppie, Kokkie en Peppy, opstaan luie Peppy. Toet boing boing, Kokkie en Peppy, samen ontbijten, Kokkie maakt brood. Peppy een eitje, Kokkie een toppie, maak koppie koppie, tok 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 tok. Toet boing boing, Kokkie en Peppy, centjes verdienen, hup naar de bal. Kokkie een schop en Peppy een scheppie. Peppy zegt hoe kom en... En dit is allemaal dankzij Tika. Namaste.